Dus check me wat het is. Laat wat meer bestuur worden. En dat is bewezen dat alles kan besturen. Corrupties kan alles stapelen zijn. Het bedrijf Cultuur TV is signing in. Voor al uw actualiteiten, sport, entertainment, onthullingen kunt u allemaal bekijken op Cultuur TV. Wij heten u van harte welkom om uw verhaal te vertellen op het platform van Cultuur TV. Wij zijn te bereiken op het telefoonnummer 72 49 402. Cultuur TV, Suriname, altijd dichtbij. Huisarts Spoedpost Paramaribo, goeiedag. Zorg kan altijd beter. Zorg is de basisbehoefte van ieder mens. Huisarts Spoedpost Paramaribo zal in de toekomst voorzien in die behoefte. Wij maken spoedzorg bereikbaar en benaderbaar voor iedere Surinamer in de avond, nacht en in het weekend. Vanuit ons medisch triagecentrum wordt elke hulpvraag beantwoord en beoordeeld door de aanwezige artsen. Wij geven advies en stemmen ons beleid af met u. Het kan zijn dat wij u op consult vragen. U zal zich dan moeten melden in een van onze locaties. Het kan ook zijn dat wij u zo ziek vinden dat wij naar u toe komen. Huisartsen Spoedpost Paramaribo. Uw zorg, onze zorg. Cultuur TV, Alston Sanayong is signing in en vandaag gaan we in gesprek met een bezorgde Surinamer. De wetakiwan bezorgde boy voor Ageto. Weet je, hij maakt zich zorgen. Zijn naam is Nani Morey, sorry. En hij is van mening dat het verkeerd gaat met de jeugd wat betreft de komende verkiezing. Hij is van mening dat de jeugd normaal volgt het moet stemmen. En dat de jeugd meer gaat kijken naar populisme, massa populair, etc. etc. En u weet, wij van Cultuur TV, als iemand ons contact, gaan we alle moeite doen om de persoon te interviewen, zodat ze hun zegje kunnen doen. Maar voor zo'n gesprek, Gomorofara, de heer Nani Morey, van wat kan je Yusrefi, zei je Dusrefi in Alibi en vertel een beetje over jezelf. Ja, dus mijn naam is Morey. Tap eerste, mijn bara heerser na bevolking een sweet odi. In het bijzonder Ageto is heb je dat? Ja, dus mijn eigenlijk mijn kunstenaar heb je dat, maar van huis uit mijn go to omdat dit maar voor mij is heb je dat. Dus ja. Ja, dus van huis uit je naar go to, saya bedoel nang dat je naar goudzoeker? Ja, dus van huis uit mijn goudzoeker, maar is dat voor ook dat zo meer kon dus eigenlijk mijn kunstenaar. Oké. Maar van huis uit go to dus ago to. Ja, go to. En zo zie je ube suka go to? Ik ook go to na lange tabetje, go to 106 nieuwe koffiekamer. Voerpressie ingepoeld, dus bijna hier binnenland. Te go to ja altijd. Ja. En van ade voor hassel go to srefi? Voor ook dus, ook sami edo na okaring ukama, so de maguwani ukama ma uno ekarus ref ya sukari sabi to. Dus na bijna naar het internal. Ja, je de bisa. Ja, internal we isabi to. Nawa kans saya teki voor go in tunnel? Nou echt biggie kans, Dus altijd met dat dus. If abedef me, tak amoni sa me go suku jana mi serefi. Nu me no bogo internal. Mama pon gezin, isabi to. Dus soms mes chaka far me luku dak boy san gadon. If na bef me no bogo in asan. Het is een soort gevaarlijk, zei je zo.
Ako far bigi. Bigi dus. Na dat onder de tiwego. Trouwens, je hebt best aan november. Ja. Om mijn maat mee te doen. Maar toen we gaan zuurstof alles aan niet? Gewoon je go. Kan die dus soms een tunnel. We gaan in tunnel. Dus heb ik die go mooi. Kan dat komen boom varen. Ja, massa ablo. Lek van mij de jam horen 10 minuten, 5 minuten. Tramana seconde heb ik vlon kom. Te bloei longo baka. Ja, na zo. Oh, na so. En de man taki suku go tu mang, de man dat ina de man etta ina stilo. Dat true? Boy, if you want in a stilo, je van weet dat je doet dat stilo, minus of net dat je begrijpt als snelheid. Ja, no, dus me bedoel ina ja dat na ja as stilo dat is sabi etta ina tempo ina go to de man taki te wa man do go busi, minsi ga ma wa roko, wa overheid roka man no wan doing. Ja, dus is dat zo naast. Dus eigenlijk ik had ook nog een snel money, want look, if ik go bijvoorbeeld die no mi kom maar te mi vind 50 gram of 60 gram, no voor maar die wisselen ik heb bij bread, snap je toch? Ja, dus man na echte ginger, altijd met dat je wan ukama na wan dead man walking, je go no komoro, ja. Ja. Nee, maar duidelijk, je bel me voor een gesprek, want je ziet dat we gaan mis naar een jeugd. Naar een campagne eigenlijk sang bepaalde maar voerig ba. Isabi sang you is refi sa ego verkeer. Dus eigenlijk, Kimi, alasan, dus is je in de voorraad, ja? Sapsa, ja? Alasan go verkeer. En if was aan go so doro, misschien dat ook nog dat ding. Want isablik I over dat ik wan change dat lagere school I over Tamara skoro begin. Isab tide fa brief si Tamara fu gwa skoro. Na prosomi be wakti 25 mei 2025. Fu soorde matak uko sab safe sa. Ma sami esija mi luko wan tu campagne. Da me sita I de campagne of de mai druk. Sabi to? Dus da me sita dus maar is als aan de kwam feest, want vorig verkiezing na zo misref bij mijn propaganda. Mijn propaganda geef je op een lange arbop. Moet ik eerlijk, dus heb je dat. Omdat mi veneren dat het regering sabedi, heb ik op 10 stroef, ko lukusu mama, is heb je dat. Maar nu die man go, dan misref zit ik de man no man, komt dat zo, de man no man, daar. Mi bige shit ba fa de ghetto you de bige green campagne e bige e prix de stade man kon de ma chasse en le coin face isabi do dus eigenlijk mi say de campagne bem legi mek de ma seref shit ak des ma boss a follow boss ja maar you taki je si fa den campagne e druk saya je bedoel dan dat je bedoelt tak desma non go power desma want je draait afkeer desma moest stem toch? Ja, desma moest stem maar no go power desma make desma schreef shit ak desma no doen boom. Dus no desma je kon kick le kon surface. Is habito desma maar mi finir tak desma bem soor desma tak desma no doen boom ala san bem legi. Dat na mi meaning. Ja. En me shit ak forget you. Mi sa fast system de to. Dus na le kwa hype en de massa assistance de ghetto you dat de mai konso im lukono walo parte hori o mense o men minister e con president refe con tradeja minanga minister tak dape minister fa owe amana mi birti man Nur Mohammed amana mi birti man amana mi man dus fos amabe tro minister isabi mas since da matron minister nu mora mako matradi jama party ori amako mi tak mi bos prika ma amatak okay so ma vrijdag sabi don ja je tak about a jeugd tapsa a jeugd mus let op tede mai go stem you meaning dus isa família system dus rana im lukware dus sami ai kringere sami ai ko kriere di mi ai ko kring abede geen brood, geen school, brood met brug. Oké, de ma pour ABD, DNP. Dat nasami kon de ma pour DNP. Bakadat front go. De ma no doen boom, afalok pour de ma. Bakadat NDP go, na a bob.
2010 kom je 2015. Dat be boom. Maar de smaf mi be de abo. Ala den kom. Dus dat be de shit dat asane go. Oké, bakat 2015 mino sap of de mano an se dat mina so mission de mano an se ta kondre. De ma bossa hier sani asan go forward. Oké, bakat dat NDP go. Sabi do? Kotak de mano doen boa follow pour de man. No arrogeren ja kom baka. This no boom de man pour de man dat betekent kimi mano de dus no of de man dat no de moro. Ja, dus no of de man om de moro want utrai ala de man ba de man no boom. Ja. Maar juist toch, dus dat naar de politieke partij. Maar te wama moest go stem. Ja. Kutaki if you ben giwan stemadvies toch? Kom na karen stemadvies. Kutaki wama ikon ageto you de man fiu drape pe tang isabito ti bote de man tak u laptop tap asan disi tap sa de man be mus laptop. Laptop dus eigenlijk is dat van mij. Wees van iedereen omdat het systeem schreef. Het systeem sa de man promote. A disco a model dus de man horen de man schreef en is asa mij toe. De man zit toen silang man bijna ver dus steeds baka onafhankelijk na december nego december en mimi ne atensa de man be go in a systeem de man be jong je no de man ko o met de man libengi de jong en is asa mi situ sa de man do de jong wa muskoni de jong wa muskoni en yap kon youth man leg mi tu sa de na systeem maar de mij tek de man dat de mij pot de man tena bakak go isi dat naf karmina nga yukom isabi to maar te de man sanik ba dat de man next futaki en lu ko een voorbeeld er en geluk mine kar ne persoonlijk maar mi naf de man af mi ma sa mi sabi dus da mek me kar lu ko een voorbeeld eraka jong ano famani tapsani dekolo Samson upalak amas refleksi dat asan nego mador amadina system da amai kor unu tak isabi to asan nego of luko amalek pepi na mi mama sab me bu mama me popo kanda na fiape mi sref directeur want ama be ko ama slogan to ageto e por fiape mi belo ben sabi to okay treutjes no bede na system mi pour mi hegemoni guado yo by treutjes druk isi maar de meisje tak asan nego tak plus de matak eerlijk tak asan nego yon isabi to da agelek de ma di ma presi fukor uno isabi to maar in de ma sirefi de ma saptak asan nego ko een voorbeeld fu Samson belu ko asan fama amana ngasem minister samete ja minos absurd kies san fu de ma okay mishi de ma kon ama fentak golu ko un project fu sabaku de bigi pusi nanga disi nanga dati da since da pe mi luko dat ama si mino ma folo kama moron ama luko tak mi mino din in a system ama me taki ama luko tak be voorbeeld NDP se dat a project ja no de ma ko ande mag de ma ne luke da de ma de ande mag na de ma go krin luko fire presi hier seranan fuck up grassi busi hier mi feniere dat de ma regering de ma bem looking na de ma bem mai of school maak is continuïteit de mam setting ja go de ma luko na NDP of na this setting dus to mensen dat de ma no aan zeta kondri ja you raken teleurgesteld in ABOP na VHP en samik you raken teleurgesteld in de ma omdat moet je eerlijk zijn mi be verwacht moro fu uno president omdat mi tak na ma persoonlijk ama be nodig me uitkom aten ama be de voorzitter en temi be luko de speech van man isabi to dan me sitak ama ab heights fu seta kondri zie so mi be de de matif me tu ala de ma mi metak say denk if de ma aba money de ma aba poni ko gi de ma makti zie okay de ma ko fe na makti man no sam shija en mino ko ri mi lop seranan mino ko ri seranan na kondre sam lobi en upalak me sitak if asan goso doro baka 2025 da uklari nooit meer Suriname uno apa alternatief of you is your alternatief sakan yep seranang dus moet je eerlijk zijn begrijp
de mas não aceita kondre. Look ya. Family be share, want the right man on the right place. Sabi toch? Look bijvoorbeeld water better. Ja. Toch? Maar bede na Gezondheid. gezondheid. Is je samen doet toch? Malaria, maar hoe dus dat betekent dat na maar uroko. Maar bem taan dat pe. Sani, Belfort, wis na stress refi. Maar bede na Sani. Sani, pe amoxide janu. Justitie. Justitie. Luko Belfort. Mano be na man atef kis forman de mas refego na man. De mas refego na man en isa santu pe een fout meki. Meneer Adin, amana mi buurt man toe. Aman nooit no be mag mo pona onderwijs. Sinds de mag mo pona onderwijs. Nooit moro missie tak de mo set assistem dat. Dus bijna Maksud Adin? Adin sabe de vice-president. Vice-president. Maar bij de minister van onderwijs toch? 2010 kom het 15. Ja, moet ik even Maar checken. in checking dus. Ja. Maar bij de dus dat nama post. Maar op alle mensen dat de man nou zit daar kon maar die post maar tron vice-president. Je sabe dat zo hier post dat file. Dat go zo dat file dus de man nou zit daar kon maar je zit daar demande. Sabe toch? Maar oké, kan je allemaal even van macht. Sabe toch? Maar of de man bij een voet zit daar kondre dispositie en mi vind dat ala tiki de man ja. Allah tigi de man. Yes, je een optie nog in een kondre tap sandes maar boma stem. Dus luko lek mote hier hè. Gimiere, mi besi NPS, maar NPS serif aan een optie. Ik zou zeggen mi besi NPS. Omdat mi zit ook om een jong man be gewoon minus of atom pai dat pe maar misschien amai go Ja, want draai, maar niet officieel. Ja. is messi hellings, messi gentle serif mi sabang ma pot. Hellings wel, de officieel drap ik wel. Zie, dus daarna zijn vredig, na zijn staan, sa ete graga jong. Want de moet ik aan en mi ostem tapa maar want mensen dat aan maar potentie, aan maar jong, aan maar verstaan fris ete. En die moet dan maar naar achtergrond. Dus dat mensen dat de moet gebruiken baka via man. Dus eigenlijk me vind dat if de jong man bij mijn forum de op een partij of is dat toch? Want demande, ja, omeng maar demande en mi knap 100% baka systeem dat die tak make de jong man go no. Ja, met de jong. Maar je maar aboweging voor de jongen in de politiek. Je viering of je like de mij gigger de mij vrede ete. Maar ina kan man sa machina. Ik zeg het altijd na pakito wa meshi eigenlijk jong man. Maar no trauma mineshi niet curtus halfweeks mineshi moro. No ma mineshi no jong sma. Je sabi toch sana you meaning tapatori dati. Dat nou een mooie vraag zei actie me. Zie? Luko zei het Luko bijvoorbeeld. Oké, en Luko als aan die refi naar rakato mishi echaren waka. Dus a fonas sani. Dus alle soort systeem de man deze koef boycotten en de man tak me op altijd takere tak sanif maningre na maningre miti. Sabi dat dus ik kan qua straf, gewoon ik kan feti, ik kan schroten onschuldig. Ik want misreflect van mij ja. Nooit meer krijgen maar misrot ook ba. Je ziet, de mak is mijn mijn, de mak is mijn gosrote dus dat wat ik me van stop. Oké, dus de assistent zijn de man die want charen waka. Saraka to ek kwang, amale kwang get to youth sa fasante. Dus if je van us, de man nou luku fusan of san dus bijna ino mag ik klaar. Sabi toch dus dat de man buru zo. Ja. Sabi toch en is dat samen missie. If me van us, I know dat want ik mino boom. Mi wan herstel contact want sabi toch. Maar in de man I ben of je van us ino boom. Is je dus de man kweki wan hertra systeem kon dus juist de man bem luku dat ama se comportement ta papa si sabi toch maar de man kon de man buiten. Ja. Ja, dus Bijna me wan stel je afvraag dat die man naar je privé, je bent van ons, heb je een bigitori of een ik ben daar de man kies me in mij. Nou dus dadelijk moet ik een pistool laten doen. Ja. De man kies me in mij, met de illegaal in mijn eigen kondre, in mijn eigen dorp. Waar? Omdat me go in mij. Sabi toch, mina kunstenaar van mijn tegen ja. Maar is reflectie aan deze en temi de spang, maar wie ching maar from sabi toch. Ja, so oké one day de man ko kies me en de man kies if you know about 5000 ter plekken, de man charge go suruto. O dan afasan dat is suruto. Fasan dat me suruto en Maar tenu asan dat je hebt sa? maar 5 star. Ja, no 5 star. Dus
corruptie, like dus, hier kon Om in pai 5000 SRD. misdrijf nog op om in pai. Tramai pai 10.000, tramai pai 5.000, tramai Maar pai... dat betekent ieder in tramijn of, nou, ik bedoel ieder in tramijn of aan mensen unumeki. In a man fu I am gold. Oh, Da mi wangi atori fu I am gold tu. Emal ugo tapa pistol dat is habi to. Mi motegi eerlijk kere. Isi desma fu nikeri. Desma dat na echt serana man. Ai shop dus wa apart big up i desma dati. Ja man. En na semsan dati bem sabro ko pondo. Dus lugo nu serana di wan mogi wan tough story hè. Nu serana di wan crisis toch? Minus of na so hè. Lugo bab I am gold. Toch? Man, de man pour om hem mino man tegi ton go to. Dus de man verrek deze review. Dus lugo eerst heb je de Golden Star. De man go do ako I am gold. Minus of na niveau of na mati onderling. De man dat ko go do heb de Golden Star, ako I am gold, ako Cambior, ako Roosevelt, no de man sering yen of source nee of yen. Dus serana na next. Sabi dat? Dus de man go do underling, serana na next. Sabi dat? Dus mis lugu motel hier, bigipa. Serana altijd met taken. Serana bless. Yeah. Serana up go to. Serana up silver. Serana up udu. Serana up olie. Serana up alasan. Serana vruchtbaar. Minus afstand serana mus up moro. Fu uko atop. Want go to sa mishik bananga mi ay to. Me go ina mento. Dus go to sa mishik bananga mi ay. Minanga yuja to. Bem des. Dus ala serana man bem des super good man. En motel hier dat weer. Me and one fans voor abop afstand. Des my fight bravo fago to dan. Nooit meer was my fight. I am good. Ça de mij doen. No, dus kemi elu ko bepaalde video voor fakono. Mekara man bravo en gelukkig man nou kon. Dus je fasere, mine tak papiera of staan. Dus je todo ablaka mij sabi to. Dem luko ere. Dus amai bright des my one system, maar des man e follow. Luko amai show go to go seri. Je zit dat amai showing ko nanga ma anu yesu tak anu ko exa manu ma show dat ama wesele de shi o me US kan de 1 million US. Yeah. Shi US this my fight ama da I am gold de gwanga ton container da de mana super good en go unde pina. Yeah. Nooit lugo serana edulene buitenland so IDB meer fa de trama sa potu ina lockdown en baka sa de mago sa IMF sa de manu aksi I am gold ta sa mi wale nuis 150 million ici mi den ki I am gold first ta de boy fuck up de man li ben ki senyen no you know mago aksi senyen sa de ma utaki pass de man kon de man pour de wins de man do this that mi se hier me ka hier san dat took up. Maar toch me wan konta pa vraag baka pe idenk ay gomes tak de jongeren ne pus de edekalok to say. Omdat is een systeem. Dus hoe die een soort full. Ik moet voorlichtingsschrift noteren. Look de tapu span, zo op chimchiman. Ik heb dus de ching no man, de ouders schrift no man, tak na de chimoro. Dus door asitu, dus ik heb dus door as dus. Hier zijn fout, dus hier systeem klaar en hier zijn een ontregel. Ja. Maar je tak de jongeren moest ik over. Isabi je ziet dat man kon na kring fos afverkiezing. Fos afverkiezing. Lugulik van mensen de mij ejon poso kan de mensen toerit man de magwa abo. Een voorbeeld. Toerit man de magwa NDP. Voor de jongeren met dat keer. Het temta kurit man dan. Ja, je sabi toch? Flexie man. Dat make de man set one san de man refi. Dat wordt je. Ja, we moeten of join de man en hem look where. Me de zeker dat de biggest man toch? De biggest man join de man. Join serana toch? De shueren hier. Soms message hier. De biggest man boy. De biggest man no park. Dus next dus de biggest man. Mogen we een voorbeeld zijn, hè? Tell me what I've said, toch? Tell me what I've said.
Dan als je zo big is my rule. Big temtak big is maar tak tek jaar, suiver tek jaar is maar teken ontigon vrouw, oma vrouw, ik wang een foto. Maar die go in een foto dat is tak no, dus dat als hij zit zodanig dat de papiratori op het laatst, dus maar bif go in een foto. Ja. Zie, dat is maar go in een foto naar de mensen. Hoe je ziet, als maar kom baka 3 jaar voor jaar, want naast ook zo stress, Ja, next. stress. Zie, en temi luku buitenland toch? Temi luku de stadion. Dus je dat overgroot dat deel naar Big Ismail zie. Is dat toch? Dus desma voor de euro die desma libi. Maar seranaja, seranaja. No, 100 Mori, tot slot voor een gesprek ja, soort boskopu, ibe abigi, alasma sa Augustem. No mi ben wantak ete wansa. Ja, ik kan cari. Ja, isa sam ben wantak ki. Imluku are in de ghetto toch? Olang eno si wan bigama in. Ulang ino siwang, Wan bigama in a ghetto. mabiga. Ah. Alama ki six-pack. Yo denk na gym de maigo. Angre kiru in a ghetto. Ah, mi no kore angre kiru en imluku wansa nere. Tide nog mi be denki. Wan batra sopi. Nang wan baby melok. Amorok chimblek baby melok. Wan chimblek baby melok. Diri moro wan batra sopi. Moro wan batra biri. Isi, da president etak amaret serana. Upalok mesi tak de masko na de los boy. Ah, dus telek dep chins refi. Telek dep chins ref de mai druk. Ah, luku baby krosi diri moro minanga yuja. Ja. Isi dus de masko na de los da misrefi aksi misrefi tak. Sama red. Ah, dus mine spreka mantigo of Ja. sabe do want mes wa mala president. Ja, mi dus mi takin dan mi eden tak sama red. If amai tak amaret dat systeem want fuden moro diri. Lugo be dolan sa misiere te crisis nak de man fuden nga krosi. Desandat moro bun kopu. Maar daarna zijn er voeden en akrosi moro diri. Dus mij voor honger plus dus mij konso puin. Is habit on ino man bai krosi. Ja. Sapola mino bai ma buruku. Ja. Sinds de mas kwam mak mino bai ma buruku of wat terug. Koloko mi be abik ba. Dus dan mi aksi misrefit aksa de maar red. Ja, maar aman taki tu taki re no amai seta ekonomi en a klasse fu unu ne fire et de sungama et fi yari da wo fir tak ai we go vooruit. Wansa no mo tega man, mo aksa man. Want mi be lu koloko mi lu ko aspis fa man dat itu tak de man go aksi fu ekonom dat de man ko na ma okay mino sa kan de mino fara su na ekonom osa mai sabi to u de bright sabi to sama set ina ekonom want alasan ko moro diri wansa sa mi merok op tu maskita boy maskita nyai overdo mi aksi misref of be okay dete dus dan mi aksi misref tak ma sama set ina ekonom sama dus mi dat mi wan aks sama want amatak if wansa ekonom ungona ma sabi to da mek amante di unu sana ekonom want if amasa ba ekonom so da se da mano seta ekonomi Ja. dat betekent sabi do na ekspresi ja to dus nanga offset de mai doen Ja. en mino koreere ishe akondre di strana me rokotranga ina kondre di stanga no me rokotranga je rokotranga somar en sinds me bede wan chima igro kontak me bapwa je vrouw Marika altijd met dat you have potentie sabi maar no be voorstas me sabi dan als mij tegen you have potentie de jeugd van vandaag is de toekomst van morgen. Luko no Tamara doro gemikba no mi Tamara. Deze reflexion at Tamara of me. Daarom de chief no de. Bijna toekomst no de. Ja. Giding if assisting e goso doro. Is habito dus. Mi want tak nanga ala de jong man so ma yere dus ala de atom pai. Samson Srefi, ala de man pepi tak no ukisu Srefi mi man. En mo de jong sanere. A kondre disi do. A kondre sana. An of de mare. A kondre naf unu. Ja. Naf alau abeng. En uno furu met tanta keno mo alau da bem gudu. Me mine go focus tap all dus. Sa I am goal prend da rukba. Bena
Dus is wat mij tak bravo goedu. Dus if assisting voor I am gold na suri gold no bede to. Ibo ab boom voor goedu serana man. Dus ino ba ab goedu serana man ibo ab goedu famiri. Famiri bo goedu. Yeah. En anasan voor bravo. Maar ab papira sama mix dus nou een voorbeeld megi ibo ab $1000 man, mora man. Ja, like shake model. Shake na so boli bi ma gewoon de mali ba her system gi de man. De mai gwan alasan, mere de mai 20%. Me aksi misrefi. Sor procent de mai feni dat toch seranga di so an crisis. Want en adil fu de man dat schreef no boom. Schrefi. Ja. If, ja. if mina one man set one deal, toch? Isa fa de man beka sete na beka taki. Wins I am gold roko fe fiari. Dat de mai libe wari gi serana toch? Tak e you euro kono. Toch serana bo gudu. Wins na one mono mo in one yari. Ja. Serana no isabi toch? Maar next de man tak de mai gi procent. Mine bribi na sangati. Ja. Dus mi wan aksi misrefi. Soort day of soort mo of soort yari. Na a laatste day sa I am gold na suri gold gi de man ja 1%. Ja. Dat me actie me. Dat me actie de man. Ja man. No duidelijk Mori, wat tapa gesprek with de nyameng we afjuruk ba. Tot slot sana je boodschap komita samenleving. Ni samenleving tak mek de man oshi asan lekwan game. Ishi mi tek mi te o me di me belly toch. Ja. Met soort doa gesprek ja. Sabi toch. O me get to de shi mi soms wan mi be te kon to interview ba maar dat naf mi rokotori sabi toch. De mai tak ja. Am I fuck up of am I look worried man? You sabi to man moet je eerlijk keren bigiwan. De taxi man, de man abien tranga. De ghetto youth, de man abien tranga. De datra, of kom no takin so. De taxi man, de mai pina. De bus man, de mai pina. De ghetto youth, de mai pina. La de chi hustle mai pina. La de datra pina. De school to schreef pina. Dus a hier samenleven pina. You see? Dus nu balde na unu. Ja. Ja, balde na unu. Bijna voeg de man die zich shing. Ja. Nee. Duidelijke taal. In één woord gezegd zegt hij weg met de oude politiek. En opnieuw man van Udu sang. En het maakt niet uit als ze in een andere politieke partij gaan. Weet je, maar if de man bebondru kon aan dat we moro mooi zijn die van Atompai Hellings dat alle de man begoiwang de AB City. We gaan het gesprek afsluiten, maar je wat ik aan dit? Isa sami want dat itu. Isa sami merk op toe. Isa sami merk toe. Dus mi want dat op een gekozen president. Want alle de president sa ikon bijna aan de volk kies de man. Dus daar volk kies de partij schreef ego pot in pres. Dus bijna if de man bem zit in gimiere, make de man bem zit dat we go stem. If 51 leden ego, a volk ego stem, uno ik is de 51 leden. Oké, de 51 leden door ook ba, inzie. Oké, president, a volk schreef ego stem no in de 51 dat is. Sabi toch, mek ade wan gekoopt dus wan president sa a volk wan. Suma USC dati? Dus Ik suma USC apres dati. apres. Ja. Dus eigenlijk nu moet hij eerlijk even missiëren, moet hij eerlijk. Ooit niet bij want dat Ronnie Brunswijk beter president. Nou, dus man heeft denk je van vast. Dus dat na via mijn geschiedenis samen. Dus altijd je ziet dat aman yang belakang amai wete, aman yang belakang amai wete, aman yang belakang dus aman anuang tungsi tak rumah in isabi dong. Dus altijd me want dat aman mereka makisen mereka mang kisah granuat aman gimier aman aku boro leader isabi dong aman aku nu isabi dong maar toch me vind dat ina dip sasran aku nu is het ook te laat voor die man. Ja, en wie zie je? Dus if me tell you eerlijk keren. Kan de gado pot van president gueren maar mino sino af de man disi. Dus mino lugu natori sambete. If abede gekozen dat volk schreef ik kies een president. Dat kies maar je boekje. Dat abo de matura volgens as afor kies sabefsa. Ja. Zie, dus abo de matura toch abo de een vrouw. Maar soms een vrouw, een vrouw Safu, maar een vrouw niet toe, snap je toch? Dus, mina wa jong. Dus eigenlijk, if I contribute toch? If I contribute orsi, ben een president na FBD of een vice-president. Dus,
Nou, bijvoorbeeld, de miluku Amerikaan. Bijna niet eens dat je maar voor een president of een vicepresident. Oké, Alassane Seti. een president, maar ook in de vergadering. Maar vice, bijna, om eens maar, dat nou een vrouwelijke vicepresident maar abisi. Dus na proces na bode doen. Dus bijna, een president of een vicepresident no bode van nu doen eigenlijk. Abode, maar en bode zo hard nodig. Ja. No, duidelijk Marie, we willen je bedanken voor dit gesprek. Isabi me botak hori ede mooi. Ubriti na nga gesprek disi want uno voor Kulturo TV je waardeer alamang sa wantak wansani. En misapta kumekip chimoiti adorop chilati, maar belangrijk udua gesprek. Als een sana jong was hier op locatie waar we het gesprek hadden met de heer Marie. Blijft u subscriben en blijft u onze items volgen. Until the next time. Welkom bij Huisartsenspoedpost Paramaribo. De plek voor kwalitatieve, goede huisartsenzorg. In de avond, weekend en nachturen. Onze bekwame artsen en laboranten staan dag en nacht klaar voor al uw zorgen. Door middel van telefonische triage kunnen onze artsen uw bezoek aan onze post voorbereiden. Bij hoge spoed rijden wij zelf naar u toe. Huisartsenspoedpost Paramaribo. Uw zorg is onze zorg. No horno blu tambri binu srefi. Una de westra namang. Vaderland. Suriname is je vaderland. Suriname altijd dichtbij, je sap vatten. In Meati, Srana. Vaderland, vaderland. Vaderland, vaderland. Vaderland, vaderland. Talk about Suriname, yeah, yeah, yeah. Some see, some star. Maar je blijft Suriname. Misa fetigi mama Srana. Was de eer van de vader, vaderland. Suriname is mijn vaderland, yeah. Vaderland.